De geweldige lingerie show 2013 met Boogie Woogie van onze eigen Tony en Miguel. En dan gaat het catwalk maar komen. Hey, daar is Totti. Totti heeft een hele mooie onderbroek aan. Met verschillende kleurtjes, alsof je naar het testbeeld kijkt. Daar komt Wim, onze Wim. Onze Wim. En Wim heeft een geweldige fluoriserende badonderbroek aan. En hij kan er ook in bukken. Hij kan er ook in bukken. Hij kan er ook in bukken. Maar hij kan mij niet verstaan. We hebben Stefan. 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 Shirt omhoog, shirt omhoog, shirt omhoog. Heel goed. Een geweldige televisiebroekje. Ja, dan hebben we Pascal. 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 Ziet er goed uit. En blouseje omhoog, shirtje omhoog. En dan gaan we... Ja, dat ziet er geweldig uit. Dan gaan we naar Jordi. Onze medische soldaat. Jordi. Ja, dat ziet er top uit, Jordi. Even een draaietje maken en dan gaan we naar Totti nog een keer. Totti komt ook nog een keer. Ja, Totti. Ja, Totti. Ziet er geweldig uit, Totti. Ook van achteren. En dan hebben we Wim. Daar komt Wim nog een keer. Wim met de... Wim. En Wim met er nog een keer aan. Geweldig. En dan komt Pascal. En Pascal. En dan komt Stefan. Stefan. En dan komt Tony. Dan komt Tony. En waar is Tom, de vriend van Totti? Tom. En dan komt Jordi. Waar is Jordi? Ja, fantastisch, joh. Het is heel goed. En tot slot hebben we Totti. Totti nog een keer. Totti. Ja, top Totti. Bedankt, hè. En hier komt Bart Peters. Bart Peters. Hallo, gaat het goed, jongen? Fijn dat je er bent. Verder mensen. Tony. Geweldig, geweldig, Tony. Je hebt echt geweldig Boogie Woogie gespeeld. En geef een applaus aan onze modellen nog steeds. Laat ze één keer komen nog. Tony en Wim en Pascal en Stefan en Jordi en Totti en Tom. Ga maar lekker zitten, jongens. Echt top, mannen. Geweldig, geweldig. En dan komt... Echt best. Doe snel jullie broek aan, dan komt snel in de zaal. Geef een applaus aan onze eigen geweldige modellen van de lingerie show. Dank u wel, jongens.